Dit hier wie voor de derde keer de Wetter- en Willenrun. En sporters weten deze run steeds beter te vinden. De lijn is iets te wierd, dus we doen het gewoon op de baan. Nou, dit hier zien we voor het eerst helemaal vol, dus ruim 1200 deelnemers. Dus dat is echt, daar ben we heel blij mee. Vorig jaar hier we nog een stuk minder, maar nou helemaal uitverkocht. 1, 2, 3. En we gaan los bij de Wetteropen. Even zien we de straat. En zoals elke keer wordt er een goed lokaal doel onder run verbonden. Ja, we vinden het heel belangrijk om voor een lokaal goed doel te rennen. Dus net voor een heel groot doel in Nederland, maar echt voor iets lokaals, dat is het sterkste deel. En dit hier is dat SCC de Heide Club. Dat is de fietscrossclub in Noordburgum. Ja, geweldig, geweldig. We zijn er ook bezig met een nieuwe kantine te bouwen. Nou, dat kost een soort geld. We hadden toch nog wat dingen nodig. Ja, en door Wetter Willenrun ben we benaderen en eigenlijk uitkozen om dat te ondersteunen. Dus daar ben we tier geweest mee. Want wij tijdens de Pinksterwedstrijd wij het Nederlands kampioenschap organiseren. Waarbij dus heel Nederland bij ons komt met de BMX. En dan hebben we het podium compleet, die zowel de mannen als de vrouwen en de kinderen. Als eerste over de finish, hoe ging het vandaag? Nou, ik zou heel eerlijk zeggen, ik blies mezelf in het begin iets te snel op. Dus ik moest daarna wel even tempo iets bijstellen. Ja, en daarna op het vlakke stuk. Van Gerijp terug en dwars door de weilanden was wel even wind tegen, was behoorlijk wel wat buffel. Ik was ook wel klaar toen ik zeg, ik was blij dat ik hier was. Hij mag doen van Takkum hier? Nee, we gaan ook geen goed doel voor volgend jaar. Dus als er een goede doel binnen, lokaal, om de meesten in beweging te krijgen, dan mag ze zich zeker ommelden bij ons.